Dank u wel, meneer de voorzitter, collega's, mevrouw de hoge vertegenwoordiger. Iedereen heeft het gezegd, hè? De rapporten zijn ziekmakend. Duizenden Rohingya's worden elke dag vermoord, verjaagd uit hun huizen, kinderen worden verbrijzeld. Er is een etnische zuivering, een genocide aan de gang. In 2017, dit is er bezig. Betreur dat sommige collega's zelfs dat durven betwisten. En weet u, ze zitten eigenlijk als ratten in de vallen. Internationale organisaties geraken er niet bij. En ook wanneer ze willen vluchten, geraken ze niet weg. En daar staat dan eigenlijk iemand bij te kijken. Iemand die de Nobelprijs heeft gewonnen voor de vrede. Iemand die de Sakharovprijs heeft gewonnen. Ik denk dat we ons toch eens moeten beraden wat we van die personen verwachten en of we die titels kunnen afnemen. Maar belangrijker is natuurlijk dat er daden komen. Dat de mensen beschermd worden. En we kunnen dat niet alleen als Europa. Maar we kunnen wel onze invloed in de wereld uitoefenen om druk te zetten en samen te zorgen dat eigenlijk die vervolging van die Rohingya's stopt. Dank u wel.